Welkom bij deze nieuwe speciale video. Vandaag weer iets heel bijzonders. Een nieuwe product lancering van mijn eigen cosmetica lijn, Sarah Marie Cosmetics. Zoals veel van jullie al weten, als je mij al volgt of niet volgt, maar wel toevallig weet, heb ik mijn lijn Sarah Marie Cosmetics. Die heb ik sinds iets van 2 maanden. Dit nou is maand 3. Ik ben begonnen met 2 kwastensets. Een gezichtkwastenset en een ogenkwastenset. Nogmaals, allemaal iedereen super bedankt voor alle positieve reacties, alle bestellingen. Die eerste lancering was zo spannend voor mij, want alles was nieuw. En ja, het was gewoon allemaal extra spannend, omdat het gewoon de eerste keer was dat ik mijn bedrijf überhaupt lanceerde. Dus ik was echt heel zenuwachtig en ik wist niet hoe alles zou gaan en dit en dat. Dus ja, het kan ook gewoon floppen en heel slecht gaan, maar dat is godzijdank niet gebeurd. Dus nu ben ik hier weer 3 maanden later met een nieuw product. Het is een aanvulling op de 2 kwastensets die ik al heb. En dat is onze nieuwste kwast, de Body Kabuki kwast. Zo ziet de verpakking eruit. Dit is hoe jij hem dan krijgt, met mijn SM logo erop. En hierachter een tekst over de kwast. En dan als je hem openmaakt, ik zal hem even hier vasthouden zodat je hem beter kunt zien. Hiervoor weer mijn logo en hier de tekst Body Kabuki. Dit is dus letterlijk een aanvulling op de 2 sets die ik al heb. Hij is ook zo mat zwart, net als mijn andere kwasten. De haren zijn ook weer zwart en synthetisch. Dus echt ideaal voor elke soort poeder, elke soort liquid. Je kunt hem gebruiken voor je lichaam, maar ook voor je gezicht. Hij is heel dense, maar ook fluffy tegelijk. En hij is best wel smal, zoals je kunt zien, en lang. En hij is de perfecte lengte om zo whatever you want aan te kunnen brengen bij je armen, je borst, je gezicht. Ik gebruik hem bijvoorbeeld ook om primer mee aan te brengen. Dat heb ik vandaag ook gedaan. En wat ook echt top is de prijs. Dit soort kabuki brushes worden bij een aantal concurrenten van mij verkocht voor €30 per stuk. Ik wil altijd gewoon alles enigszins betaalbaar houden en deze wordt verkocht voor de prijs van €14,99. In deze video zal ik jullie uitleggen hoe je hem het beste kunt gebruiken. Er is ook een winactie, dus stay tuned till the end. Zoals ik al zei, ik gebruik hem ook om een primer mee aan te brengen. Vandaag heb ik mijn Too Faced Hangover primer gebruikt. Ik heb hem aangebracht op de kwast, gewoon direct op de kwast. Omdat de haren zo dicht op elkaar zitten, valt het product er niet helemaal in. Dus je kunt het gewoon makkelijk erop aanbrengen. En dan gewoon zo helemaal uitgesmeerd over mijn hele gezicht. Dat gaat echt super snel, omdat hij dus zo groot is. In principe kun je ermee doen whatever you want. Je kunt hem ook voor foundation aanbrengen als je dat zou willen. Voor whatever, maar ik vind het extra fijn als primer. Of voor bij mijn skincare om een serum aan te brengen of een crème of wat dan ook. Maar het is een body kabuki, dus ook voor het lichaam. Het is nou zomer, dus veel mensen laten lekker veel huid zien. En die brengen vaak iets van een glow aan of een zonnebrandcrème of whatever you want op de huid. Ik breng altijd een glow aan, want dat vind ik heel erg mooi. Zodat mijn huid mooi glanst en al die dingen. Ik heb hier de Anastasia Shimmer Body Oil. Die gebruik ik altijd vooral op mijn benen helemaal, maar ook hier en bij mijn armen. Deze moet je wel altijd eerst schudden. Voor zonnebrandcrème is die ook echt ideaal, dan worden je handen niet helemaal vies. Deze spray ik dan gewoon zo helemaal over mijn hele borst. En dan in plaats te moeten blenden met mijn handen, waardoor mijn handen helemaal vettig worden, helemaal glitterig worden, heb ik gewoon de kwast en daarmee smeer ik het gewoon zo rustig uit. En dan heb je gewoon zo de glow aangebracht. Ik breng hem ook altijd aan op mijn armen. En dan smeer ik het weer zo uit. Hij pakt ook niet veel product op. Want zoals ik al zei, hij is heel erg dense. Haren zitten erg op elkaar. Dus dat zorgt er ook voor dat hij zo min mogelijk product oppakt. En dan kun je het gewoon zo zachtjes uitsmeren. En dan ben je echt super snel klaar. Voor de foto's van de campagne heeft het model deze olie ook op haar benen aangebracht. En daarvoor is deze kwast helemaal ideaal. Want je benen zijn echt een grote oppervlakte. Dus je bent gewoon echt super snel klaar met zo'n kwast. Er is letterlijk niks wat je hiermee niet kunt aanbrengen. Je kunt een olie aanbrengen, een zonnebrandcrème, een dagcrème, een serum, whatever you want. Daar is deze gewoon echt ideaal voor. En I really like it. Ik ben er echt zo happy mee. En als je hem heel vaak hebt gebruikt en hij is helemaal vies of whatever, dan kun je hem gewoon wassen als hoe je je normale kwasten wast. Ik ben dus weer echt heel erg blij met deze bodykwast. Het heeft ook weer even geduurd om hem te maken, omdat hij gewoon perfect moest zijn. Voor de lancering van vandaag was het
eigenlijk de planning om 2 nieuwe producten te lanceren. Dus de kwast en nog 1 ander product. Alleen het andere product werd maar gewoon niet hoe ik hem wou. Het lukte gewoon niet om te creëren wat ik in mijn hoofd had. Dus ik ben er tot de dag van vandaag nog steeds mee bezig. Dus dat product komt later. Dus ik moest de keuze maken. Breng ik hem uit in zijn uppie? Of wacht ik nog 2 à 3 maanden totdat het volgende product klaar is? Dat ga ik dus niet doen, want deze kwast was al perfect en was ready to go. Dus vandaar dat deze nou gewoon er alsnog nu al bij komt. Dan heb ik in deze video ook weer een leuke winactie. Wat kun je winnen? Je kunt of course mijn nieuwe Body Kabuki Brush winnen. Maar ook mijn 2 kwasten sets die ik al heb. Dus dan heb je mijn complete kwasten set collectie. Ik vind het altijd heel leuk om winacties te houden. Ik heb er al 2 gehouden. Omtrent mijn kwastenlijn. Eentje op YouTube en eentje op Instagram. Dus al 2 volgers hadden mijn kwasten sets gewonnen. Nu komt dus die erbij. Dus wat moet je doen om te winnen? Like deze video. Abonneer op mijn kanaal en laat gewoon een leuke reactie achter. Mag van alles zijn. En laat ook iets van contactgegevens achter hoe ik jou kan contacteren als je hebt gewonnen. Dus je e-mail, je Instagram, je Facebook, whatever. Het enige wat ik niet heb is Twitter. Vaak doe ik bij de winacties ook erbij als rule dat je mij op Instagram moet volgen. Dat is nou geen must, omdat ik gewoon veel feedback van jullie kreeg dat heel veel mensen geen Instagram hebben, maar toch wel graag willen winnen. Dus het is geen must. Maar je mag mij en mijn lijn op Instagram of course ook volgen als je dat zou willen en op de hoogte wilt blijven van al het nieuws. En ik hou ook daar af en toe winacties. Mijn Instagram is gewoon Sarah Marie en die van mijn bedrijf is Sarah Marie Cosmetics. Ik maak aanstaande zondag de winnaar bekend hier op mijn kanaal onder deze video in de reacties. Ik heb nog geen tijd, let gewoon op die dag en dan zie je het vanzelf. Nou, ik hoop dat iedereen net zo enthousiast is als ik. En als je nog meer video's van mij wilt zien, er staan er heel veel op mijn kanaal. En ik plaats er hier ook nog 2 die je eventueel kunt gaan bekijken. En dan hoop ik jullie weer snel te zien bij de volgende video. Doeg!